Nee haast, Jakes Krijen. Het verhaal van Lietse Jerke. Dit is een onderdeel van het project Jou een Bern een boek. Bedoeld om het lezen van het Friesk bij de Bern aan te moedigen. Echo-wijzing in Burgum bij Hanneke Jouta, wethouder Noord-Est-Friesland. En zij kreeg Echo-boeken handigen. En zij is nu bij u in de studio. Goedemiddag, mevrouw Jouta, en welkom. Goedemiddag, dank u wel. Het project Jou een Bern een boek. Nou klinkt dat heel vanzelfsprekend. Maar ja, wat houdt het precies in? Het houdt in dat alle band van groep Sommen van de basisschool, dat die elke jaar een boek krijgen. En dat is het project op dit moment. Ja, nou lezen ben gemiddeld wat minder, denk ik. Dat jij vaak. En ja, Fries lezen denk ik nog minder, of net? Ja, dat is natuurlijk verschillend. Hè? Dat is natuurlijk ook hoe de ouders daarmee omgaan. Wat de voorkeur van de ouders had. Mooi hokkerbokken uit de band in aanraking komen. Het is beide belangrijk. Fries lezen is belangrijk. En Nederlands lezen is echt belangrijk. In oortaal, zoetekenen is echt belangrijk. Lezen is sowieso goed. En in hokkertaal, dat maakt het op zich net eerst heel veel uit. Dat vind ik persoonlijk, want ik vind het fijn dat het Fries gestimuleerd wordt. Dus dat het uit die koker komt van de Friese taal. Ja. Dus daar ben ik heel blij om. Ja. Ja, dan best er natuurlijk ook een FNP'er. Dus ik snap die connectie. Een beetje waar het Fries is belangrijk. Het is de taal die we hier spreken. Het zegt iets over ons, hoe we binnen. We kunnen ons goed uitdrukken in het Fries. Dus we moeten sowieso dat beziekje om dat op dit niveau te houden. En het stripje is natuurlijk om het nog een beetje hoger te krijgen. Maar we moeten het gewoon broeken blijven. En dat is wat bij ons past. En dat moeten we de volgende generatie ook mee aan. Dus dat moeten we zo breed mogelijk zien. En daar moeten we goed mee omgaan. Het is echt een officiële taal natuurlijk. Dus ja, in die zin zeker. is er ook erkenning en we dat op die manier hanteren. Wordt er op alle scholen in de deel en gemeenten Fries gelezen, jong? Hoe is dat? Ik hoop je het wel, maar ik had de cijfers daar net van. Dus daar maak ik jou het antwoord schuldig op. Ja, nee, ik ken er wel vanuit. Ik weet dat er binnen een aantal tweetalige scholen. Dus het is op de ene school wordt het actiever broek dan op de andere scholen. Ja. Maar ik weet net voor alle scholen hoe dat precies zit. Nee, want eigenlijk is het best wel heel verbazingwekkend. Want ik denk dat we het al vast onderdeel wijzen. Al hier in Friesland de Frieske taalbroeken. De positie die Fries gaat krijgen als taal. Moet het toch ook heel logisch wijzen dat je daar les in krijgt. Maar ik vreeg het ook omdat ik weet van dat het net overal zo logisch is. Nee, precies. En en daarom we moeten dus ook heel bewust wezen van die taal. Dat het gewoon ook heel goed is om het te broeken. En ook verschillende talen trommelkop broeken. Dat is vooral voor jonge ben is dat heel wichtig om daar mooi in aanraking te komen. Dus wat meer, wat beter. En laten we ook vooral het Fries, maar daar kunnen we ook de streektalen bij broeken. Gewoon wat dicht bij u zit, dat moeten we ook gewoon broeken en net voetstapje. Dus ik zou willen dat alles kwam daar gewoon het maximale uit hebben. Ja. Dat is dus de kracht, dat hoor ik denk ik. Ja. Dat klinkt heel logisch inderdaad. Ja. Maar dat is net voor iedereen staan. Nou ondersteunt waar is Friesland dit project. Ja. Wat doe je meer als gemeente in de stiepen van de Friese taal? Binnen de mogelijkheden die je hebt als gemeente? Daar ben we natuurlijk altijd mee bezig. We willen, wet het kind, willen we het Fries broeken. We zijn er direct mee bezig om de zichtbaarheid van het Fries. Omdat zoals ik zei, wet we het broeken kennen, willen we het echt heel graag broeken. Dus je moet het ook zien als een vlekje, een olievlekje. En dat moet gewoon heel iets groter worden. En net alleen nog het Fries, echt de streektaal. Dus Nou, wie dit project terecht volgens mij alleen nog op band van groep 5? Groep Zongen. Oh, groep Zongen, oké. Het is iets uit de gemeente Verwedderen deel. Is het doe ontstien. Daar had ik toen, ik zie het toen ook al in de gemeente. Ja. Heel in het begin wie het voor alle ben. Toen is het op een gegeven moment wie het ook voor ben van groep Traaien en groep Zongen of zo. Het is nou voor alle ben voor groep Zongen. Maar het is wel, de vlek wordt wel groter in de omjouwing. Dus dat is wel weer heel mooi. Ja, precies. Wat ik zou zeggen van, die groep, maar er zijn natuurlijk allebei van de basisscholen, zodat het gewoon algemeen goed was, maar dat net. Ja, uiteindelijk komen allebei natuurlijk een keer bij groep Zongen. Dus dan je breken uiteindelijk wel allebei. Ja, nee, snap ik. Maar dat het voortdurend aanwezig is binnen het squal. Maar dat is het net zo. Het wordt richt op groep Zongen. Nou ja, zoals ze komen natuurlijk altijd, uiteindelijk komen ze ook in groep Zongen. Ja, zeker. Nou, we zitten de project bestaat al 18 jaar. En de hek je steeds meer gemeenten zo. Dus ja, het belang wordt er wel van inzien, denk ik. Of niet? Ja, en dat is ook, we hadden nou ook weer viert steeds maar. Maar doet de band het boek krijgen. En de maatjes weer een wat een feestje van. De schreeuwer erbij, de tekenaar erbij. We moesten zelfs een vestjes jongen. Dus het wordt ook gewoon
er wordt een feestje van maken. Maar ik ben blij dat andere gemeenten ook het belang ervan inzien. Van dat het wichtig is. En dat we de basis moeten we bij de band lezen. Dus de basis moet zo betiet mogelijk beginnen. En daar zijn dit gewoon prachtige middelen voor. Om daar op een leuke, positieve manier mee om te gaan. Ja, want dat neem ik dan ook van mezelf, de vanzelfsprekendheid, dat er dan bij nieuwe gemeenten zo'n hekje van ik denk, ja, het moet toch heel normaal wezen, is wel, of we dat je toch in Friesland. Maar dat is dus net zo. Nee, dat is dus net zo. Het is uiteindelijk, in het verwijderde deel is het ontstaan. Nou, dat hebben we nog min wat eerst steeds, maar en dat breidt hem nou nog weer wat meer uit. Dus ja, dat is alleen maar mooi. Ja, is dit dan nou een los onderdeel van een groter geheel van het Fries promoten? Of is het een heel gerichte actie, zeg maar zeggen? Het is een zelfstandig project, maar je kan het natuurlijk heel goed onder die paraplu hangen. Ja. Dus dat is, man krijgt hoe je daarmee omgaan. Ja, nou hij zelf dat prachtige boek gekregen en dat leidt van jou. Ja. Mooi boek. Ik had eerlijk zeggen dat ik hem nog net... ik had er wel in omlezen, maar ik had hem nog net helemaal lezen. Ik ben er gewoon nog net ontkom. Nee. Maar wat ik lezen had, dat nog het wel uit om verder te lezen. Dus ik ga hem grif nog lezen. Ja, want van de week, ik zeg inderdaad dat item ik ergens op site volgens mij. En dat ik net allebei gewoon nog Fries lezen kunnen. Nee. Dat klopt. Ja. Maar dit boek had je een mooi boek ombieden en het is een mooi verhaal wat erin zit. Ja, laten we hopen dat de band dusdanig nieuwsgierig worden dat ze denken van ik wil dat wel lezen kunnen. Hè? Dus dat ze daar maar echt een beetje onzet worden. Steeds maar. Het is best een mooi soort werk dan, ik in de Ja, zeker. Maar dat mag ik. We moeten er altijd maar terug in blijven. Hanneke Jouwta, wethouder Noord-Friesland. Dank voor jouw toelichting en goed weekend. Dank u wel. Hetzelfde.